makkest van een Engels of Nederlandstalig veske een Frieske versie. Leerlingen van het Tjalling Koopmanscollege in Hudegariep leren dat manje te midden van de professionals. Muzikanten Reinhard Ritsma en Dirk-Lennart Hogeveen kwamen naar de Squalata om muziek bij de band te maken. Ja, ik ben echt enthousiast om in het Fries te zongen. En de muziek te maken in het Fries, om een Friese tekst te schreeuwen. En daar ben we echt mee dwaande. En wat maakt het een goede Friese tekst? En wat is een beetje rek mee horen? Ja, nou, het moet natuurlijk rimje, hè, dat is wel even belangrijk. En dan moet ik een tekst wezen die wel bij de band past. Lok. Vol. Nee. Ta. Dan komt het lok op mij die ta. Heel goed. Want het leven is waar. De workshop is de uitraap van Sjong, het Friesk Songfestival voor tieners. Deelnemers schreeuwen een Frieske tekst op een bestaand nummer en doggen daarmee auditie. Of ze doggen alleen nog mooi onder tekstprijs. We zijn het liedje Hosselen aan het vertalen in het Fries. En hosselen, wat is dat in het Fries? Dat is geld verdienen. Maar hoe vertaal je dat naar het Fries dan? Ja, we hebben gewoon hosselen ervan gemaakt. Ik weet niet of het bestaat, maar Hebben jullie nu misschien wel jullie eigen woord bedacht in het Fries? ja. Ja, ik vind het aardig makkelijk, want ik ben zelf ook Fries, dus ik vind het heel lastig. En zou het dan ook lastiger geweest als het een Engels veske wie, als het dan naar het Fries koers zetten mag? Dat denk ik net. Hij is smoor verliefd op haar en die nog nooit zou iets besjoen. Smoor verliefd van Snelle. En is het wat makkelijk oer te zetten? Is het wat een veske dat geschikt is om in het Fries te zongen? Ja, ik denk het op zich wel. Alleen nog sommige woordjes, die weten we nog net helemaal hoe ze scrollen maat of zo. Nou, zeg maar, met de lettergreep, want dat is net altijd hetzelfde in het Fries. Dus dan moest even zien of er een woordje tussen past of was er bij tafel gekist. En je wil een boyband worden toch, of net? Of ik dat verkeerd? Ja, sowieso. En hoe heet hij hem dan? Hoe heet het? Snelle Jelles. Wat is dan de tip die ze mooi aan worst om Sjong te winnen dit hier? Poeh, ja, dat is, ik denk dat het toch heel wichtig is om bij jezelf te blijven. Ik denk dat dat het belangrijkste is, ja. De ien hier wat meer handigheid in het oer zetten als de oor. Waarom creativiteit in elk geval geen gebrek op het Tjalling Koopmanscollege. De eerste oormelding voor Sjong wie dan ook voet binnen.